Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Voorzitter van de vakbond APRI, Gerald Remidia, heeft gisteren gezegd dat voor 1050 werknemers van de ISLA nog salaris is tot en met juni. Daarna is er geen werk meer voor hen. Refineria ISLA reageerde erop dat ze op geen enkele manier commentaar willen geven op de opmerkingen van de vakbond. Een andere vakbond, PWFC, heeft deze week haar leden op de hoogte gesteld dat het bedrijf Clara grote belangstelling heeft om de raffinaderij over te nemen. Hierover zou momenteel onderhandeld worden met de regering en het onderhandelingsteam van Refineria di Curaçao. BSB Bank maakte gisteren bekend dat er binnenkort geen transacties meer kunnen worden verricht bij het filiaal in het postkantoor in Punda. Directeur Daniel Hodge ontkent dat het filiaal wordt gesloten. Hij zegt dat er nog wel werkzaamheden zullen worden verricht, maar dus niet meer voor klanten. Eerder werd bekend dat BSB haar bijkantoren zal sluiten en zich alleen nog maar focust op 1 hoofdkantoor op Curaçao. De politie heeft gisterochtend vroeg 2 personen aangehouden op verdenking van betrokkenheid bij de moord op 7 mei in Schelpwijk. Het gaat om een 20-jarige vrouw en een 21-jarige man. In de ochtend van 7 mei werden 2 Aziatische mannen overvallen die eerder in een lokaal casino veel geld hadden gewonnen. Bij thuiskomst werden ze opgewacht door enkele personen. Daarbij wist een van de mannen kort te ontsnappen en rende hij naar de deur van het appartement van zijn buurman. Die kwam op het geluid af en werd direct doodgeschoten door de overvallers. De doodgeschoten man was de Nederlandse hovenier Roland Molenaars. De politie verwacht nog meer aanhoudingen te gaan verrichten. Behandelingen van medisch specialisten in het CEOS voor mensen die niet verzekerd zijn bij de SVB zijn flink duurder geworden. De Extra schrijft er vanochtend over. Daar wordt melding gemaakt van de kosten voor een behandeling van 128 gulden, terwijl de verzekering maar 65 gulden vergoedt. Die situatie is onwenselijk, zo zeggen veel mensen. Federación Otra Banda gaf gisteren uitleg over het project in het Mangrovenpark. Er is de afgelopen tijd veel kritiek op geweest, maar organisator Gilbert Ricardo zei dat milieuorganisaties nu tegen het aanleggen van een weg in een park zijn, terwijl ze daar vroeger voorstander van waren. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Gita Jesus Leito zegt dat het goed is dat er nu wat aan het park wordt gedaan. Veel mensen werpen zich nu op als hoeder van het park, maar de afgelopen jaren is het verworden tot een stinkende afvalplek waarin veel werk verricht moet worden. De bekende zangeres Tanja Cross heeft gisteren een bezoek gebracht aan de school Maria Auxiliadora. Dat is de eerste school op Curaçao waar het leerorkest is begonnen. Meer dan 90 leerlingen krijgen hier elke week les onder schooltijd in het bespelen van verschillende muziekinstrumenten, maar ook bijvoorbeeld in zing en rap. Tanja Cross geeft komende donderdag en vrijdag 2 benefietconcerten in Hotel Avila om fondsen te werven voor het leerorkest. Volgens haar is het van groot belang dat zoveel mogelijk jongeren al op jonge leeftijd muziekonderwijs krijgen. Bij rellen in de Indonesische hoofdstad Jakarta zijn 6 mensen om het leven gekomen en 200 gewond geraakt. Dat heeft de gouverneur woensdag gezegd. Onrust ontstond nadat de verkiezingscommissie had bevestigd dat president Joko Widodo winnaar is van de presidentsverkiezingen van vorige maand. De Indonesische politie arresteerde zeker 20 mensen die beschuldigd werden van het uitlokken van rellen. Televisiebeelden van woensdag tonen een rookgordijn achter tientallen demonstranten. Een andere groep gooit voor het kantoor van de verkiezingscommissie stenen naar de politie. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.